ik die de winkel even zien later. Ja, let maar even zien, ja. Wil je trouwens een speciale opleiding voor haar, van VVV-maaiwerker? Net specifiek voor VVV, wel een toeristisch maaiwerker. Die opleiding Minnetsienwerk wel. En het is eigenlijk wel een beetje de bedoeling dat je wel in de omgeving wennest en dat je wel een protte van wist. En het gastheerschap een beetje de feeling van wat wil deze klant. In gesprek met zijn klant kiest hem een leuke tipje. Dag meneer. Goedemorgen. Kan ik u helpen? Ja, ik wil graag wat meer weten over Bonifatius. Kun je mij vertellen waar die vermoord is? Dat is aan deze kant en daar staat ook een kapel ter herdenking aan Bonifatius. En is er ook nog iets van een herinnering van kogels of iets dergelijks? Kogels? Ja. Ah, Bonifatius is niet met kogels terechtgesteld. Oh, dat is jammer. Ja, er zijn verschillende verhalen. Hè? Van is met een zwaard boven zijn hoofd. Of hij is aan een vloedpaal neergezet en dan verdronken. Goedemorgen. Dag mevrouw. Waar kan ik jou mee helpen? Ik heb een wandeltocht georganiseerd in de Vlieterpen. Dat is tussen Dokkum en Beerdaard. Oh ja, Ginnum, Ruitsum, Jannum. Ja, precies. Er worden allemaal activiteiten georganiseerd. En bijvoorbeeld hier op een boerderij. Ja. Dat is, daar wordt een tekst van Brolsma, die je kent. Ja, bekende dichter, schreeuwer Reiner Bralsma van Ja. het Aardloon en het Heeghof. En zo, hè? Ja. Ja. Die wordt daar opgevoerd door een lokaal acteur. Hallo, kan ik jou helpen? Ja. Boekje van Tanzania, reken je. Ja. Zullen we daarheen? Ja. Waar zie je heen? Sirati. Shirati, dat is vlakbij Misoma, of net? Ja. Ja. Heel wat van de taal, maar ik kreeg een Kiswahili is het, hè, wat ze daar praten. Ja. Ja, ik ben aan het oefenen. En Misoma is dan een hele goede VVV, weet ik. Dus ik kan misschien ook wel eens even vreden over Doe dit ik even informatie. langs. Ja. Hallo. Hi, I'm going to be biking the 11 Cities tour and I was looking for a stamp. Maar Bluff kun je heel lang komen bij een VVV-kantoor. Het is toch wel handig dat je wat van Dokkum weet. Gelukkig nou Joort weet ik iets meer van Dokkum.